Welkom iedereen. Ik vind het fantastisch dat jullie allemaal hier zijn. En jij bent niet zo goed in redenvoeringen, dus ik heb het opgeschreven. Gert, mijn lieve schat, 60 jaar. Onder de dans van de hoogvliegende buizerds op hemelse melodie. En het zachte mos tussen de struiken in Maria ter Heide. Nu, ruim 10 jaar geleden, dachten we verder over samen en hield je met mij een oneindig leven zonder begin en eind tussen hemel en aarde. Je riep in mij het beeld op van Goudbezie, dochter van de rivier. De vrouw van Tom Bombadil, voor de Tolkien-kenners, misschien goed om mij. Ja. Ik verscholen in de donkere spelonken van een nog niet herstelde longontsteking en een verbroken relatie. Jij, standvastig en leek bekend met de diepere wetten van leven en liefde, nam je me mee naar de zee. Zee van ruimte en licht, klaterend licht dat speelt op de rimpeling van de oneindige zee, die diepten transparant maakt. Reiziger van het hart, vrouw Gert. Ik dank je voor gids te zijn en alle lastige klippen met mij te omzeilen en de goede dingen te verwezenlijken. We leerden ook van onze mindere momenten, zoals het wonen in Antwerpen, maar vanuit de beweging van onze liefde vonden we heel miraculeus deze mooie plek waar alle sterren ons gunstig gezind waren. Een heel bijzonder traject, ik ga de details niet uitleggen, maar hoe we hier terecht zijn gekomen is echt een wonder. Twee armoezuigers zeggen wel dat die dan alles mee hadden en op deze prachtige plek zijn gekomen. We maakten mooie reizen van heerlijk samen zijn en weten van elkaar dat we niet willen dwalen in kneuterigheid of willen blijven hangen in eigen gelijk. Daar zijn we allebei allergisch voor. We hebben heel wat meegemaakt en groeien wat mij betreft naar een steeds fijnere relatie. Eigenlijk de omgekeerde beweging in wat ik zelf altijd gewend was binnen mijn relaties. De houdbaarheidsdatum lag bij mij maximaal op zo'n 10 jaar. Best wel lang eigenlijk, maar meestal na een mooi begin eindigde ik steeds wat minder. En dat is het mooie en dat dank ik je heel erg voor. Bij jou is het steeds wat meer. Hé, lief poesje. En in het begin maakten we nog wel eens een grapje. We zijn een jong stel, maar dat kunnen we inmiddels ook al niet meer zeggen, want we zijn over die 10 jaar heen. We hebben onze kinderen, partners en kinderen zien krijgen en hebben inmiddels prachtige kleinkinderen. Zoals Alicia en Olivia en nou, enzovoort. Ja, nog een paar. En natuurlijk was het ook lastig soms het samen zijn. En we hebben goed kunnen oefenen om elkaar te steunen. Ik rolde je regelmatig van A naar B, als je voetjes niet mee wilden komen. En ik had al wat geoefend met die voetjes. En ik kan me nog herinneren in Tate Gallery in Londen, dat ik dan de eerste keer zat je in de wheelchair, omdat je voetjes niet meer mee konden. Ik had nog, toen nog misschien meer dan nu een beetje die impulsieve afwezige kant. Dus ik kan me herinneren dat we voor het prachtige schilderij van Monet stonden en ik had jou aan die kant geduwd. Ik stond er zelf, maar goed. We hebben er allebei hard om kunnen lachen, gelukkig. Ja, en ik, nu 3 jaar geleden, leek ik even voor jou van de wereld te zijn en werd wakker uit de mythe van het eeuwig leven met 5 overbruggingen. Ik was geen plezierige patiënt de eerste week thuis. Jij stond toen op het puntje koffers te pakken. Lieve schat, je liet me heel veel mooie dingen zien en proeven. Behalve een prachtvrouw ben je iemand die veel bereikt heeft in de wereld. Zonder met mijn ogen te knipperen zeg ik als mensen mij vragen wat Gert doet. Zij houdt al 25 jaar de mooiste organisatie van de wereld in stand. Ik zeg het altijd als mensen of collega's vragen, dan zeg ik dat. En dan denk ik, ja, zo is het ook echt. Raza, een weerspiegeling van al je kwaliteiten. Die zitten in verbinding van je drang naar schoonheid en het overstijgen van het lijden dat jou ook zeker in je kindertijd niet bespaard bleef. Verbinding, met name ook in de kunsten, met de kinderziel.
We hebben het ook prachtig kunnen zien op het filmpje, dat wat Willy ook al zei, dat het er allemaal al zo ingezeten heeft. Het is voor jou ontzettend belangrijk om kinderen schoonheid te geven, als een soort transformatie naar misschien lastige tijden, hè, die we allemaal ook wel eens meemaken. Maar ook in het verbinden van mensen. Wat we vandaag ook hier weer terugzien op dit prachtige feest, waar al die mensen toch ook voor jou zijn gekomen. Hiep, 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 hoera, lieve Gert. Jullie moeten blazen. Op dat plantje. Zomer 1976. De zomerhitte heeft zich laaiend over het land gespreid. Ik ben trotse mama van klein Femke. En op onze dagelijkse wandeling over de kasseien, langs de bolleakkers, passeer ik langs de Meidoornhaag, die een klein boerenhuis met grote schuur verbergt voor directe blikken. Iedere week word ik verrast door gestage acties om van dit huis een thuis te maken. De ene week hangen er gehaakte gordijnen, dan zijn de muren wit gekalkt, dan weer is de staat van het houtwerk in de verf gezet, is het gras gemaaid, het pad aangeharkt. Het gras was dus soms ook gemaaid, hè? Wie zou hier wonen? September 1978. Klein Femke heeft een zus erbij en gaat naar school. Vanaf de eerste dag speelt ze met een klein meisje met donker krullen. Mila heet ze. Frank en ik verhuizen naar Sint-Niklaas. Oh, Femke kan bij ons logeren, zegt de mama van Mila. Dit is de start van vele logeren en speelpartijen heen en weer, met brengen en halen, koffiekletsen en borrelen achteraf. Kom je naar mijn verjaardag, vraagt Gert. Ze is in blijven vragen tot op heden. En ik ben blijven komen tot op heden. 1978-2015. Wij buurten over en weer, praten over wel en wee van de kinderen. Regelmatig staan wij op elkaars stoep met onze ziel in onze handen. Gekwetst door de onmogelijkheden van de liefde, de grillen van het lot. Onze tuinen zijn getuigen van verhalen over opvoeden, kunsteducatie, raza, schrijven, ouder worden, te veel werken, over korte en lange reizen. Tielrode wordt onze geliefde wandelplek. Ze werd aangevuld door de Kalmthoutse heide. December 2015. Gert, ineens heb jij de Kaap van 60 genomen. Gewrichten 's ochtends hebben opwarming nodig. Conditie vraagt wekelijks onderhoud. Nachten doorslapen, huis in je koffer van onvervulbare verlangens. Het jonge meisje is wijs geworden. Venus heeft haar soulmate gevonden. Hestia heeft zich neergevlijd bij het vuur op de heide. Drie kleine meisjes hebben oma Gert wakker gekust. Desondanks blijft het jonge meisje spelen, juwelen, creëren en verzinnen. Voor altijd jong. Ik hoop nog op jaren pendelen tussen het zoete Waasland en de purperen heide. Ja. Dankjewel, Mieke. Het zijn 60 kaarsen, nee toch? Van de kaarsen en Olivia. En komt er als eerste deur. Oei. Ja, ja. Oh, ja. Happy birthday to you. Hoera!
Er komen er nog, hè? Er komt nog iets. Ze zijn er nog. Hier komen nog kaarsen en taarten. Ja. Mooi. Applaus. Gracias a la vida. Corine, lieveke. Ja, schat. Het is een lied dat voor Geertje heeft mij gevraagd. En dat is door een liedje die wordt gezongen op speciale momenten. Dus een soort hymne waar wij aan het leven bedanken voor alles wat aan ons heeft gegeven. Dus we zeggen, dit is een lied van Violeta Parra. Dat was een Chileense dichteres, dus zangeres. En dat was haar laatste liedje. En toen zei ze, ik bedank het leven voor mijn ogen. Dan kan ik het verschil zien tussen wit en zwart. Ik kan naar uw ogen kijken, mijn lief. Ik bedank het leven voor mijn hart. Ja. Bedankt aan het leven voor mijn stappen. Dan kan ik hier in mijn huis stappen, in mijn tuin. Ik dank aan het leven. Om, dan kan ik het verschil tussen verdriet en blijdschap. Dus ik ga zingen. A cappella. Sorry. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo lo negro del blanco y en el alto cielo su fondo estrellado. Y en las multitudes al hombre que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la marcha de mis pies cansados, con ellos anduve ciudades y charcos, playas y desiertos, montañas y llanos, y la casa tuya, tu calle y tu patio. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y día, grillos y canarios, martillos, turbinas, ladridos, chubascos y la voz tan tierna de mi bien amado. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio el corazón que agita su marco cuando miro al fruto del cerebro humano, cuando miro al bueno tan lejos del malo, cuando miro al fondo de tus ojos claros. Gracias a la vida.